Oh jee, wat ben je goed slagen? Oeh, doe kist al net meer wachtje. Zullen we de aannemen testen? Ja. Ja, wat zit er nog meer in die tas? Misschien. Wat zit er? Oh, stoepkriet. En maar je dit eens even zien. Want tante Wieke en oma Daan die hadden een nieuw huis, hè? Maar ze zien hoe leuk cadeautje dit worden is. Dat is toch grappig? Gewoon echt zo'n hoeske. Daar zit het cadeautje dan in. Een kjeske en een bordje. Wat vind je ervan? Grappig, hè? Nou, wat zie ik nog meer? Van die megatassen. Ik hier laatst nekkel 2 hellen, maar ze best zo handig, ik doe wel meer. Een tromke voor Ildo en een tromke voor Zaken. En een beker voor Ildo. Mami! En een beker voor Zaken. Denk ik wel in klippen. Oh, ja. En nog een mooie tas op mijn wei. Ga je extra eruit? Zal ik die eens even helpen? Van, ik kan Ildo net meer wachten, jongens. We gaan nagels plakken. Dat geven we er maar, meid. Ik kom bij die zitten.